Op een dag heb ik, toen ik voor de radio eens een babbeltje heb gehouden, een brief van een meneer uit Den Haag gekregen. En die werkt bij... Het ministerie van Justitie. Ja, ministerie van Justitie is hij bij de afdeling Criminele Zaken, dus ook geen zweverige figuur. En die schreef mij of ik wist dat dit terrein waar het dakhuis, dus ons huis, gebouwd werd door de vorige bewoner. Of ik wist dat dit Belvederebos het knooppunt van kabouters is van de hele Noord-Veluwe. Zouden we nu een kobold kunnen zien of een kabouter? Nou ja, ik zie hem nu niet op het ogenblik. Maar je kunt nooit weten. Hier zit hij. En dit zijn allemaal lavastenen die helemaal hier niet inheems zijn. En ik heb hier wel eens vreemde kleine zwarte kobootjes gezien. Kunt u het zich voorstellen dat sommige mensen het vreemd vinden? Dat kan ik me heel goed voorstellen. Ik heb er ook nooit eigenlijk over gepraat met wonderlijke is de laatste 5 jaar. Iedereen plotseling blijkbaar interesse in kabouters heeft. Wat ik zelf heel gek vind zelfs. Heeft u wel eens een kabouter gezien, professor Gerding? Ik heb nooit een kabouter gezien. Nee. En heeft u wel eens rare bewegingen waargenomen of zo? Nee, ik heb geen enkel aanduiding voor de dingen die mevrouw ziet. Nee. Bij mezelf waargenomen dus. Wisselt u nou wel eens ervaringen uit met andere mensen over kabouterwaarnemingen? Nou, zeer zelden. Er komen wel elk moment mensen die mij opbellen en schrijven. Zoals die mevrouw Kroonen, dat die een tuinelf heeft in haar tuin. Die voelt hem aan. Je voelt het aan, maar je ziet het niet. Oh, en daar praat u wel eens mee met die mevrouw over... Ja, natuurlijk. Wat moet ik ervan vertellen? Dat ik hem zelf niet zie, maar wel aanvoel. Maar dat het heel merkwaardig is... dat diverse mensen altijd mijn tuin ingetrokken worden. En ik kom er dan zo nu dan wel eens een stel tegen en dan hebben ze altijd, dan schrikken ze. En dan hebben ze altijd hetzelfde excuus en van, oh mevrouw, neemt u ons niet kwalijk, we weten niet waarom we hier naar binnen zijn gegaan, we werden gewoon naar binnen getrokken. Maar had je niet de vriendin die toen zei, ik zie hem? Ja. En toen had ik een vriendin en die zei eens, je hebt zo'n prachtige tuinelf. Nu weet ik niet of is het een elf of een vee, denk je. Het is een elf, tuinelf, ja. En ze zei, en dat was toen ik hier dus pas woonde, 20 jaar geleden. Ja. Toen zei ze, hij is ongeveer 45 centimeter hoog. En hij maakt hele uitnodigende gebaren met zijn armen. En daardoor... Dat voelen de mensen dus blijkbaar. Dat straalt hij uit. Hij lokt ze naar binnen. Hij lokt ze naar binnen, ja. Maar toen, op de vraag hoe groot hij was, zei ze... Nou, hij is nu ongeveer zo groot als jij, dus ik schat 1,60 meter. Dan vond ik dat heel erg vreemd. Ja, dat doen ze. Als ze gelukkig zijn met de eigen uitstraling, met het tolereren van hun daar, dan groeien ze. Oh, dus, nou ja, dat wist ik dus niet. Maar daaruit blijkt dat wel, dat mijn elf nu van 45 centimeter tot 1,60 meter is geworden. Ja, ongelooflijk, hè? En verder vroeg ik natuurlijk, wat voor kleuren heeft die nou? En dat was de eerste keer, was het in het voorjaar. Het is hier op dit pad heel druk geweest in 63, geloof ik, hè? Ja, toen kwamen hier al die kabouters langs. Uit Ierland en uit Engeland en die waren hier. Dit is een oud vrijerspad, zoals ze dat noemen. Je hebt hier kerkpaden en vrijerspaden. En hier ontmoette ik plotseling een enorme hoeveelheid kabouters die hier door het bos trokken. Hier ziet u nou die uittocht van de kabouters. Dat zijn allemaal witte kabouters. Kijk, ze zijn allemaal een beetje grimmige mannetjes. In witte pakjes. En die komen volgens mij over ons terrein. Dat is zeker een oude route. En dan de Hondsrug. En dan helemaal Duitsland door Denemarken. En naar de Scandinavische landen. De katten deden gek en de hond die ging stilletjes naar huis. Ja, die ging heel stilletjes naar huis. Met de staart. Maar ik was er niet bij. Mevrouw die heeft dat allemaal beleefd. Dus, En de hele nacht, terwijl je kabouters nooit hoort lopen... is het door het bos een ritselend
ritselen geweest alsof kleine wezentjes door bladeren, droge bladeren heen liepen. En dat heb ik nog nooit meegemaakt, zoiets geks. En de katten zijn de hele nacht helemaal gek buiten geweest. En de hond die heeft de hele nacht met vreemde geluiden, met zijn kop door het kattenluik, de tuin ingekeken. Professor, u bent wiskundige en u bent een man van de exacte wetenschap. Ik ben eigenlijk chemicus, maar... Nou ja, in elk geval heb ik een exacte opleiding gehad. Hè? Ja. Nou ja, ik sta natuurlijk een beetje vreemd tegenover die dingen. Ik zie ze zelf niet. Maar ja, ik bedoel, zoals mevrouw dat beschrijft... ja, dan denk je, het is toch wel een beetje wonderlijke geschiedenis. Ja, daar is dus toch wel blijkbaar iets wat we niet direct onder het exacte... zoals we dat kennen, kunnen vatten. En er zijn dus blijkbaar dingen waar we nog geen greep op hebben. Zo. Dit is een van de plaatsen waar u altijd waarnemingen doet, hè, mevrouw Gerling? Ja, hier kom ik wel eens en hier zit een hele grote kabouter. Hoe groot? Nou, hij is toch wel een meter groot. Ja? Ja. Ik zie hem niet op het ogenblik, maar hij kan daar zitten. Oh. Hij is in het groen en hij heeft een rossige muts op, bruinrood. Dit is zijn terrein. Maar zit hij altijd stil? Of, Nee, hij loopt rond. Hij bekijkt de bomen. Hij loopt, nou ja, hij loopt gewoon rond te kijken, te zijn. Ja, en hoe lang zit hij hier al? Nou, wat ik van hem weet is 10 jaar. Maar dat is natuurlijk al veel langer. Maar ze doen verder niks, kabouters? Nee, ja. Ze zorgen voor de groei van de planten, hè? Ja. Zorgen voor de groei van de planten. Maar dit is natuurlijk kwalijk, hè, dat dit zo dicht groeit en dicht slipt. Ja. En dat maakt hem natuurlijk erg van streek, dit. Dan wordt hij helemaal zenuwachtig. Ik zie hem ook wel. Waar ongeveer? Kunt u het aanwijzen? Daar. Kan de camera het... Daar. Hij is verdwenen onder de... Daar. Onder de rhododendrons. Dat paadje. Ja? Ja. Kunt u even exact wijzen? Dan, Nou, hier. Hier, kijk waar die afgebroken blaren zijn. Daar. Daar zit hij. Zit hij er nu? Ja. Hij is nou weg, maar hij gluurt. Ze zijn gluurderig, hoor. Heeft u hem wel eens gezien, meneer Gerrit? Nee. Hij is groot, hoor. Nee. Kunt u nu proberen contact met hem te krijgen? Ik heb met deze kabouter nooit zo contact, want hij is niet vriendelijk. Nee, het is geen vriendelijke... Het is echt een kabouter, geen kobold. Het is een kabouter die zo op zichzelf zo grommerig loopt en leeft. Kabouter is niet zo vriendelijk en vrolijk. Nou, u zegt verder niks tegen hem nu? Nou nee, gewoon. Nee? Ik zie hem en dat merkt hij wel dat ik hem zie. Dat merkt hij heel goed. Ja, buitendien, als je wat zou zeggen, is het toch ook een kwestie van gedachtekracht. Ja, hè? Ja. Dus toch niet verbaal. Nee, ik zou misschien wel, als ik hier meer kwam, contact met deze kabouter kunnen krijgen. Maar hij is niet aardig. Dus... En er zijn, ja, het is eigenlijk haast te koud voor elfen. Dat zijn wel wat, maar toch niet echt blij. Die rimpelingen op het water, ja, wat betekent dat? Dat zou je kunnen zeggen, dat zou van elfen kunnen zijn, maar het is toch wel weer meer wind, hè? Ja, dacht ik ook. Ze schieten weg daar naartoe. Daar naartoe, daar waar het donker is, bij dat die water. Polletjes? Ja, voorbij die polletjes daar. Ja, ik moet aannemen dat mevrouw die weergeeft wat ze werkelijk gezien heeft en hoe het haar nou in haar brein dat komt, ja, dat weet ik ook niet. Dus ik moet aannemen dat er wel een zekere realiteit achter zal zitten. Het is een heel vreemd iets. Ik zelf vind het ook heel eigenaardig, want waarom moet ik dat nou zien? Voor wie? Voor wat? Hè? Waarom men mij dat toont? Waarom die kabouters zich aan mij tonen? Dat begrijp ik eigenlijk helemaal niet. Waarom?